Dag mijn lichtkijkers, het is even geleden dat we een video gedaan hebben, maar het is eindelijk zomer, we zijn op weg naar de Zwalm en we zitten in een knalrode Fiesta ST. We zijn klaar om te knallen. Jeroen is ondertussen misschien wel de populairste jongen op Facebook met zijn Audi RS5 rijtest, maar ik amuseer me echt veel meer met deze kleine hatchback. Met zijn 182 pk heeft hij nog niet de helft van het vermogen van de Audi, maar toch, ja, hier voel je echt wel elk paard trappelen. Van 0 naar 100 in 6,9 seconden, 240 Nm voor vlotte hernemingen en een manuele zesbak die specifiek werd afgesteld voor deze 1.6 EcoBoost. Met de prestaties zit alles top. Ja, ik hoor jullie al denken, de Clio RS heeft 200 pk. De Peugeot 208 GTI is sneller naar de 100. Maar goed, ja, dat is allemaal in een rechte lijn. En ja, rechte lijnen die gaan snel vervelen. De Fiesta ST die maakt komaf met zijn concurrenten in de bochten. Want zijn ST-chassis heeft zo'n hoogkrachtgevoel dat de anderen niet hebben. En ja, de sturing, ja, die is top. De Fiesta die stuurt standaard al heel goed. Maar de ST, ja, dat is echt nog van een andere klasse. Ten slotte heb je ook nog torque factoring control om onderstuur wat in te perken. En een ESP met 3 modi. Je kan zelf dus wat experimenteren. Uiterlijk onderscheidt de Fiesta ST zich natuurlijk ook van zijn brave broertje. Het front is een stuk agressiever. Langs zij heb je knappe lichtmetalen velgen en zijschorten. En achteraan natuurlijk een dubbele uitlaat en een achterspoiler. Binnenin blijft alles vrij herkenbaar. We zien een ST-badge hier en daar en wel fel rode Recaro's. Al bij al is het zowat het gebruikelijke recept voor een sportieve hatchback. Zijn er ook minpunten aan de Fiesta ST? Wel, ja, de Sound Symposer is af en toe een beetje overdreven. De Recaro's, ja, die omsluiten mij wel goed, maar ze zitten zeer smal en voor lange ritten kan dat al eens oncomfortabel worden. Maar goed, ja, wil je een kleine sportieve wagen die echt een hoogkrachtgevoel heeft, waarmee je in het weekend constant kan gaan knallen en voor een prijs van maar €21.150, 3800 minder dan de Clio RS, dan is de Fiesta ST volledig je ding. Bovendien heeft hij een handbak en daarmee bewijst Ford alweer dat ze als de beste weten hoe ze een sportieve hatchback moeten maken.